a part of history. Be a part of the final and last Thunderdome ever. Ja, als dit zo nog maar weer is, dan moet het volgende week gewoon vol leuk huppakee. Ja, dan moet ik gaan we die banaan. Ja. Ja, dat is mooi. Achternij, jongen. Ja. Ik zie iets van, Ja. ik ging toen, het niet verkocht, maar ik ging toen gewoon achter het wandelen. Ja, zeker weten. Aangezien, als je wat ik er nou maar door heb zitten qua verzameling en in de jaren 90, eind jaren 90, niet echt een beetje een cultuur van grappig. Ja, dat is gewoon een beetje het straatbeeld wat er toen destijds weer. Ja, de gemiddelde gabbers, nou ja, dat is natuurlijk bekend om de kele kokkers, de Cavello Aussie-broekjes, de trainingsbroekjes en de bombriekjes. There's never been a rave like this. Thunderdome is eigenlijk zo'n beetje het feest, met eigenlijk de hele subcultuur, hardcore onder andere, wat in Nederland weer mij ontstaan is eigenlijk. Nou ja, we hadden een verzameling van alles. Hè? We gingen van cassettebandjes, we gaan naar videobanden, platen, cd's, flyers, posters. Ja. Neem het maar op. Flesjes bier met het logo erop, petten, squal-etuis, agenda's, alles. Welcome to another edition of Thunderdome! Sinds het 2012 dat Thunderdome is maar na 20 jaar echt een stap zijn jong van nou is clear, nou is prima, nou vind ik het wel goed en we houden mee op. Is eigenlijk na die tijd is echt dat ontstaan van alles wat mij toen onder mij zette met de Wizard op steert. Dat was dan gewoon, als het kan, een beetje voor ons kamerpriester was dat ook in die collectie had. Dat is gewoon, ik denk dat stukje wat, omdat, ja dat is altijd levend houden. Dat gewoon onder de jeugd en de generatie gewoon leeft, denk ik. Ja, het is al je wel wat roeg in, en opvallend natuurlijk en wel kleurrijk. Dat is een ding dat zeker. Dat is denk ik iets wat ons spreekt, zeker. Ja. Nou, ben je van die rooghouders? Nee, ik ben geen rooghouden, ik ben heel lieve jongens. Ja. Ja. Nee, dat valt wel klaar. Ja, nou wie in die feesten die we in de ruimte wel ophouden. Ja. Maar toch, ik ben net heel wel. Wat ging je hem dit weekend wel? Feesten. Feestvieren. Ja, hakken. Hakken, feestvieren, ja, absoluut. Ja. Wat is hakken? Wat is hakken? Ja. Dat is ook zo'n manier van dansen wat ontzien is, ja. Ken je het nog? Ja, wees. Ja, Ja. dat vlees nou. Weer had er wel een leuke uitspraak voor. Ja, dat is correct als fietsen.